Veel persoonlijk leed en verwoestingen waren het gevolg. Men moest mentaal weer herstellen van de zware oorlogsjaren. Tevens moest ook de materiële schade hersteld worden. Zo waren er alleen in IJsendijke al 116 huizen verwoest, 150 zwaar en 200 huizen licht beschadigd. Wil ik nu het woord geven aan mevrouw de burgemeester, mevrouw Vermeulen. Dank u wel, dames en heren, iedereen hier aanwezig, ook het bestuur van de Stichting IJsendijke Bevrijd. Namens het gemeentebestuur dank ik u, stichting, voor de uitnodiging om hier vandaag weer aanwezig te mogen zijn. En ook dank voor uw komst vandaag, hoewel het weer vandaag even niet meezit. Het is een eerbetoon en ieder jaar staan we hier opnieuw en worden wij herinnerd aan toen. En gaan onze gedachten ook uit naar de verschrikkingen van destijds. Nog altijd herdenken opdat deze gebeurtenis in leven blijft en niet wordt uitgewist. Juist vandaag is het belangrijk om stil te staan bij vrede en vrijheid. Door de oorlog in Oekraïne en oorlogen en conflicten in andere delen van de wereld zijn we ons meer dan eens bewust dat dit niet zo vanzelfsprekend is als dat we wellicht zouden denken. Wat is de werkelijke betekenis van vrijheid vandaag de dag? Het gaat uiteindelijk om keuzes. Keuzes die we maken als een individu. Deze bepalen altijd nog onze toekomst. Dank u wel, mevrouw de burgemeester. Nu het over verhalen gaat om te delen. Frans van Opdorp zal een verhaal vertellen dat Herman Hamelink heeft opgetekend. Hierbij een bewerking van de jeugd- en oorlogsherinneringen van Herman Hamelink, die tijdens de Tweede Wereldoorlog achter de Nieuwe Dijk te IJsendijke woonde. Herman start zijn verhaal als volgt. Van de eerste jaren kan ik me niets meer herinneren. Het eerste wat ik nog weet is de aanwezigheid van veel militairen, met allerlei soorten voertuigen achter de dijk bij ons op het erf, verscholen onder de toen in een grote aantallen aanwezige bomen en knotwilgen. Later bleek dat dit in mei 1940 is geweest. Ik was toen 5 jaar oud. Het waren Franse soldaten die deze kant op kwamen om de Duitse opmars tegen te houden. Toen deze vertrokken waren, kwamen er weer anderen. Dat waren Walen. Dat waren de grote dieven. Ze stallen alles wat los en vast zat. Dit stelen zal wel in hun bloed hebben gezeten. Nodig hadden ze het blijkbaar niet. Want bij Bernard Dierik stonden de zakken vol met gestolen kippen en konijnen achter in de stal te rotten. Rond die tijd ben ik ook naar de kleuterschool gegaan en later naar de grote school in het gebouw naast de kerk wat aan het klooster vastgebouwd zat. Alle schoolgebouwen werden door de Duitsers toen in beslag genomen en dit bleef zo heel de oorlog lang. We moesten daardoor ook diverse keren verhuizen. In 1942 zijn in de dijk schuin voor ons huis verschillende loopgraven aangelegd met onder andere ook een mitrailleurstelling. Dan gaan we nu met het voorlezen van de 2 levensverhalen van plaatselijke oorlogsslachtoffers door Suzanne de Kok. René Gustaaf van de Vijver, geboren op 27 juli 1906 te Koewacht. Overleden op 23 september 1944 te IJsendijke. Landbouwer, 38 jaar, ongehuwd.
zoon van Theophilus van de Vijver en Marie Valerie Baker. Aangifte op 31 december 1945 door Laurens van den Vught, 63 jaar, opperwachtmeester. Deze van de Vught verklaart dat op 2 mei 1945 te 10 uur is gevonden het lijk van René Gustaaf van de Vijver, vermoedelijk overleden op 23 september 1944, 38 jaren. Woonplaats de IJsendijken. Het lichaam van René van de Vijver werd bij toeval gevonden door Camille van Pamelen, die in opdracht van de familie Carpro hun tuin omspitte. Hij was zeer ondiep begraven en is letterlijk boven gespit. De tuin lag langs de overlaatplaats van de Zeeuws-Vlaamse tram De Wissel geheten. Deze lag aan de toen Schoondijkse weg, nu Oranjestraat geheten, tegen de kom van de gemeente. Het graf lag achter de stal van Isaak van de Zande, die op de hoek van de Schoondijkse weg en de boulevard woonde. Hoe hij om het leven kwam is niet bekend. Van de Vijver was geen gemakkelijk mens in de omgang. Hij had dikwijls problemen, vooral na cafébezoek. Hij was een geregelde bezoeker. Hij was ongehuwd en woonde in bij zijn zuster Hilda, gehuwd met Maurice de Smet, die ook aan de Schoondijkse weg woonde. We gaan nu verder met het oplezen van de namen van de oorlogsslachtoffers, die hier op deze plaketten ook vermeld staan. Dit gebeurt door Andrea van Opdorp en Suzanne Kok. Camille Aarsens, 46 jaar. Gustaaf Aarsens, 3 jaar. Janna Bartelsson, 9 jaar. Jacobus Behagen, 63 jaar. Pieter Bruggeman, 38 jaar. Franciscus Driesen, 46 jaar. Pieter Ekkebus, 35 jaar. René Goossens, 49 jaar. Josephus de Groot, 51 jaar. Cornelis Haarsen, 18 jaar. Julia Haak Provoost, 83 jaar. Michiel den Hollander, 71 jaar. Marinus de Jong, 22 jaar. Cornelis van Kouwenbergen, 86 jaar. Adriaan Kunst, 78 jaar. Theodorus Lens, 18 jaar. Johannes Neven, 20 jaar. Dus van 20 jaar. Alice Rots de Pauw, 56 jaar. Flestitia Raas Kwikkelberg, 69 jaar. Johannes Sinak, 70 jaar. Gustav Verdehem, 70 jaar. René van de Vijver, 38 jaar. Jacobus de Wilde, 52 jaar. Mathildus de Wilde, 26 jaar. Petrus de Wilde, 27 jaar. We gaan nu het spelen van The Last Post en dat gebeurt door Bianca en Monique. Aansluitend is er 1 minuut stilte en wordt het Wilhelmus gespeeld. Dan zullen nu de volksliederen van Canada, Engeland en van Nederland gespeeld worden.
we nu over tot het leggen van de bloemstukken. Namens Stichting Slag om de Schelde, mevrouw Tineke Bruinogen en de heer Jos de Putter. Namens de Stichting Comité 4 mei Oostburg, de heer Arno Bodijn en de heer Xander Boekhart. En voor Stichting IJsendijken Bevrijd, Andrea van Opdorp. Voordat we aan het eind van deze ceremonie komen, wil ik er u nog op attent maken dat we dus donderdag 20 oktober een herdenkingsceremonie zullen houden bij de boerderij van de familie de Dobbelaren aan de Isabelleweg. Deze zal aanvangen om 12 uur. Hierbij zijn tientallen Engelse, Schotse en Canadese soldaten omgekomen of gewond geraakt. Ook enkele bewoners van de boerderij raakten gewond. Enkele uren na de ontploffing arriveerde Richard Brooks, een Engelse Royal Engineer, op de plaats des onheils. Deze Richard Brooks mochten wij bij de 75-jarige viering van de bevrijding verwelkomen. Hij was toen 99 jaar en liet een diepe indruk bij ons achter. In zijn 100ste levensjaar is hij tijdens de coronapandemie gestorven. Het is nu de wens van de familie een deel van zijn as uit te strooien op het tijdstip van de ontploffing. U allen bent ook van harte uitgenodigd om deze herdenking bij te wonen. Rest mij nu nog u allen te danken voor uw bijdrage of aanwezigheid. En dan kunnen zo dadelijk de militaire voertuigen vertrekken voor hun jaarlijkse rondrit in de polders. Graag tot ziens.